Op een landgoed vlakbij Zwolle wieden 5 dagen van alles te doen op het gebied van grien, bloemen en tuin. Op het Gardenista Festival kwam de 21-jarige Femke Wouda van Noordburgum in actie. Zij die mij onder bloemskikwedstrijden op het professionele niveau. Een leuke uitdaging dat ze haar creativiteit in kwijt kan. We kregen van tevoren te zien wat voor ondergroen we kregen. En dan liet ze die materialen zien, was het meest broeken. En eventueel om een frame te maken, hier zit 3 of zo. Dus die net heel volle, dus we moesten wel wat creatiever zijn om er wat te verzinnen. En dan was een uur de tijd om er wat van te verzinnen. Dat oerke wie voor de Friezinnen genoeg. Ze hellen de meeste punten en waard de grutte winnaar. Heel apart, want ik had het net verwacht. Maar ik vind het wel superleuk. En ik heb toch mijn tijd wel goed indeeld in die uren. Ik heb een jaar wie ik bezig was met de frame. En een jaar met het stekken van de bloem. Dus uiteindelijk had dat wel goed uitgepakt. Net elke ien mij samen meidwan op het hoogste niveau. Femke had al een soort ondervinding opdien op squallen en stage. En werkt het nou al goed 2 jaar in de bloemen. Dat is mij dus toen de professionals. Maar ze laten zien dat is wel in de bloemen ik werkest. Dus ik ga namens de Rozenboom ga ik me dus opdoen. En dan moest ik de KVK-nummer, het is al wel serieus is, maar moest ik alweer invullen. En dan kiest daar om mij van. Femke collega's binnen grutsk op haar. Ze had het goed in de vingers, nevens haar bedrijfsleider. En dat biedt een mooi vooruitzicht. Femke Dolomp is erg geïnteresseerd en ze wil zich graag verder ontwikkelen. En dat past ook heel goed bij Femke, vind ik. En ze heeft zich alweer aangemeld voor een nieuwe wedstrijd. En ze heeft al eens eerder 1 gewonnen, dus komt helemaal goed met Femke in de toekomst.